Het is vrijdag 11 januari, de dag waarop Joran van der Sloot voor het eerst sinds zijn vrijlating zijn verhaal op televisie vertelt. Welkom bij Paul Witteman. Goedenavond, dames en heren. Goedenavond. Ja, Joran van der Sloot die werd eind november weer naar Aruba gebracht voor verhoor. Dat verhoor leverde niets op. Hij kwam vrij en de zaak werd geseponeerd. Joran is hier samen met zijn vader Paul en met zijn moeder Anita voor, naar wat zij zelf zeggen, hun laatste televisie-interview over deze zaak. Ook hier is Peter R. de Vries, die een documentaire heeft gemaakt over de zaak Natalie Holloway en de rol van Joran van der Sloot. En zo zijn bedenkingen heeft. Hij heeft Joran in die documentaire een leugenaar genoemd. Dus er valt wat te bespreken. Ja. Nou, bekend maar, dan zijn we overal vanaf. Zijn dat de grappen die je het meest hoort? Of wat, waar word je nog mee lastig gevallen, Joran? Nou, lastig gevallen word ik niet echt. Maar grappen moet je wel blijven maken. Want je zei het net zelf, anders kom je hier niet doorheen. Is het gevoel nu bij jullie dat de kwestie nu voorbij is? Of heb je toch het gevoel als je weer ergens een sirene hoort, die zou voor mij kunnen zijn? Ja, zo niet. Maar ja, het is iets dat je vergeet het natuurlijk nooit. Het is iets, het blijft wel altijd bij. Je doet het best om door te gaan. Maar het is iets dat je niet snel zal vergeten. Maar ik denk strafrechtelijk dat het wel klaar is. Klaar is, ja. Wordt u er vaak op aangesproken? Nee, eigenlijk niet zo. Ik word er niet zo vaak op aangesproken. Het dagelijkse leven gaat toch zijn gewone gang verder. En ja, de mensen op Aruba, die hebben het wel gehad. Dat ze ja, wel gehad, maar geloven ze u? Ik denk het wel. En dus als u op straat loopt, dan denkt u niet, oh, ze kijken mij aan, ik ben de vader van een wellicht een moordenaar of een ander soort griezel. Nee hoor, dat gevoel heb ik totaal niet. Het is juist heel, heel opvallend dat zo'n kleine gemeenschap als Aruba is, die best heel veel last heeft gehad van het hele gebeuren, dat die toch heel supportive naar ons zijn gebleven. Dat heeft ons onszelf echt verwonderd en ja, dat heeft ons hart ook wel nog versterkt, terwijl het al zo groot was voor Aruba. Ja. En had u er last van? Nou, ik had er niet zozeer last van. Je weet natuurlijk dat er gesproken wordt. In iedere gemeenschap wordt gepraat over wat zich afspeelt. Eigenlijk ja, was het meer zo dat je voelde de mensen die ontzettend veel support gaven. Buren, mensen die je helemaal niet kende, die toch naar je toe kwamen. Zo, wij wonen bijna 20 jaar op Aruba. En mensen die kennen Joran al van kleins af aan. Ze zagen Paul of mij met de kinderwagen rondrijden. En een oud juffrouw van hem die langskwam, die zei van, ja, dit kan toch helemaal niet waar zijn, zo'n jongen. Dat je dus echt voelde van, dit is een verhaal wat gewoon een andere oorzaak moet hebben. Er is iets anders gaande. En het support, ja, het klinkt heel raar, maar was heel groot. Echt heel groot. Dat de zaak nu geseponeerd is en strafrechtelijk gesproken dus eigenlijk achter de rug, is dat ook de reden waarom u nu wel met Peter R. de Vries aan tafel wil? Nou ja, we hebben altijd gezegd, als de zaak niet meer onder de rechter is, als ja, het Openbaar Ministerie niet meer aan het vervolgen is, dan willen we best nog een interview geven bij in een betrouwbaar programma. Om te laten zien dat we helemaal niets te verbergen hebben. En het is zo dat die publiciteit een enorme impact heeft gehad in die hele zaak. Die is op een gegeven moment zelfs de zaak gaan beheersen. We vonden het, als die zaak gaande was, niet correct om te veel in de publiciteit te treden. Soms was het gewoon nodig, omdat we dat onderzoek op geen enkele manier wilden frustreren. Ja. Nou, Peter R. de Vries zit hier. Hij heeft al eerder geprobeerd, ook op Aruba en ook in Nederland, om met u in contact te komen. Laat even een klein stukje zien hoe dat zo al ging. Hallo, ik
kunt van Joran. Ik hoef niet met u te spreken. Nee, je hoeft niks, maar ik wil je wat vragen. Wat zegt deze foto jou? Ik hoef niet met u te spreken. Wie heb jij laten maken? Het is helemaal niet zo. Ik hoef niet met u te spreken. De politie komt eraan. Ja. Doe er dan niet zo. Sinds wanneer ben je zo happig op de politie? Ja, ik dacht dat je daar nogal... Ja, er werden, voordat we hier aan tafel met de uitzending begonnen, al wat grappen gemaakt van Peter, waar is je verborgen camera? Nou, die is er dus nu niet. Peter R. de Vries, je hebt een aantal keren geprobeerd contact op te nemen met de familie van de Sloot voor interviews. Je bent niet alleen maar, zeg maar, met een verborgen camera achter ze aangelopen. Begrijp je iets van het antwoord van Paul van de Sloot? Nee, daar begrijp ik eerlijk gezegd niet zoveel van. Ik vind het nogal wonderlijk. Ik hoor hem hier zeggen dat hij niets te verbergen heeft. Dat hij het onderzoek niet heeft willen frustreren. Maar dan stel ik toch wel nuchter vast dat ze ook niets hebben gedaan om het onderzoek behulpzaam te zijn. Want Joran van der Sloot heeft de afgelopen weken dat hij op Aruba zat een toelichting kon geven op zijn doen en laten. Misschien een einde kon maken aan het mysterie. Misschien daar meer licht op kon werpen. Heeft hij wekenlang zijn kiezen volkomen op elkaar gehouden. Geen woord gezegd, geen vraag beantwoord. Dat vind ik niet helemaal rijmen bij de mooie bewering van we hebben niets te verbergen. Dan denk ik, als je nou onschuldig bent en je hebt niks gedaan, waarom vertel je dan niet gewoon je verhaal? Waarom geef je geen antwoord op vragen van de politie? Het feit dat je je kaken op elkaar houdt, vind ik in die omstandigheden merkwaardig. Goed. Laten we afspreken dat we iets verder in deze uitzending, op deze vraag, dit is een van de vragen die je stelt, die heb je natuurlijk nog meer, antwoord krijgen van Joran of van zijn vader of van zijn moeder. En dat we dan eerst nu even in de aanloop daarnaartoe... Geef hem maar wat bedenktijd. Ja, dat je even de tijd hebt voor het goede antwoord. Zullen we even, voordat we met elkaar gaan praten over deze hele kwestie, toch ook voor de mensen thuis een kleine opsomming geven van wat er allemaal gebeurd is voor zover dat bekend is. Natalie Holloway was met haar schoolklas met vakantie op Aruba. Na een nachtje stappen gaat ze met een groep jongens verder op pad. Ze belanden uiteindelijk op het strand. Op het laatst is ze samen met Joran van der Sloot. Hij laat haar, naar eigen zeggen, midden in de nacht alleen op het strand achter. Van Natalie Holloway is sinds die nacht niets meer vernomen. Haar familie spoedt zich naar Aruba. Joran van der Sloot. Hij wordt gearresteerd, samen met een aantal vrienden. Het eiland wordt uitgekampt. Van alle verdachten zit nu niemand meer vast. En de zoektocht is even vergeefs geweest. Van der Sloot weer opgepakt voor verdwijning Holloway. Van der Sloot landde vanochtend vroeg op het vliegveld van Aruba. Hij is meteen overgebracht naar de gevangenis. Er zou nieuw bewijs zijn over zijn betrokkenheid bij de verdwijning van Holloway. Joran van der Sloot is gisteren tegen het einde van de dag vrijgelaten op Aruba. Hij is naar eigen zeggen zwaar verhoord. Volgens de rechtercommissaris is er te weinig bewijs dat Van der Sloot betrokken was bij de verdwijning van de Amerikaanse Natalie Holloway. Joran, was de verrassing dat je weer werd aangehouden? Ja, tuurlijk had het... Absoluut niet verwacht. Ik dacht dat ze een grapje maakten toen de politie aan de deur kwam. Van ja, je bent weer onder arrest. Want ja, ik wist ook, het kon niks zijn. Dus waarvoor zouden ze er weer... Ze zeiden dus dat er nieuwe gegevens waren, waardoor er een reden was om je aan te houden en naar Aruba te brengen voor verhoor. Ja, maar ik wist dat het onmogelijk zou zijn dat dat zou zijn. Wat dacht je dan? Als het onmogelijk was, wat zou dan de reden zijn waarom ze het toch deden? Ja, ik weet het niet. Ik dacht, misschien heeft iemand een valse verklaring afgelegd. Of is er iets gezegd, iets slechts gezegd over mij? Ik weet het niet. Zoiets, daar dacht ik, in die richting. Misschien zoiets. En wat bleek? Want je kwam eraan, je werd verhoord. Ja, het bleek helemaal niks te zijn. Geen enkel nieuw bewijs. Gewoon oude verklaringen die ze in een ander opzicht bekeken. Dat was het. Hoe ging het voor? Ja, ik net als meneer De Vries zei, ik heb gewoon gezwogen. Ik heb gezwegen. Ja? Niks gezegd. Waarom? Ja, ik heb zelf geen vertrouwen meer in het Openbare Ministerie op Aruba. Ik vind dat hun zijn niet bezig met de waarheidsvinding of achterkomen wat er in deze zaak is gebeurd. En hun zijn eigenlijk gewoon letterlijk bezig met... ze willen iemand die ervoor hangt. Ze willen zelf voor hun eigen ego dat het... Dat ze zelf er goed uitkomen. Ook als het onschuldig is. Als het onschuldig is, ja, daar ben ik van overtuigd. Maar, ik vind het wel merkwaardig dat jij zegt dat je geen vertrouwen hebt in het Openbaar Ministerie daar, terwijl jij degene bent die steeds heeft gelogen. Ja, ik heb gelogen. Dat is zo, dat geef ik ook toe. Maar er zijn daar ook redenen voor geweest. En die weten we ook. Ik zou ook wel eens willen weten, die redenen. Ja, om te liegen over wat je hebt gedaan, terwijl je
niets te verbergen zou hebben. Waarom moet je dan liegen? Vertel dat eens. Ja, ik heb dat al uitgebreid in mijn boek gedaan. Die heeft u ook gelezen, dus u weet zelf ook al de reden. Maar je komt nu toch hier je verhaal doen? Laten we afspreken, Peter, dat we in het tweede gedeelte van de uitzending jou daarover sterk het woord geven. Maar dat we eerst even het verhaal van de familie van der Sloot vertellen volgens de regels zoals wij die van tevoren met Joran hebben besproken. Namelijk dat we even kijken wat er eigenlijk gebeurd is. Want je zegt, ik heb mijn mond gehouden. Ik heb niets meer gezegd en ze kwamen ook met niks nieuws. Waren die verhoren desondanks hard? Eigenlijk vergeleken met de eerste keer niet. Viel dat wel een stuk mee. Ze hadden nu een Nederlandse rechercheteam genomen. En ja, die hun vertelden hun eigen verhaal. En het was eigenlijk alleen maar speculeren wat ze deden. Ze spraken al over een meisje dat dood was. En noem het maar op, dat het nog steeds gewoon een vermist meisje is. Ja. Dat staat ook allemaal in het dossier, hè? Want het dossier van de rechtercommissaris daarin staat vooropgesteld moet worden dat het strafdossier tegen de verdachte ernstige aanwijzingen bevat dat Nathalie dood is. Dat zou ik die ook wel willen weten. Want er is geen enkele aanwijzing jou bekend dat Nathalie dood is. Zo had Deepak Kapu gezegd dat haar dood niet goed was. Een van je vrienden daar. Ja, dat, ik weet ook niet precies hoe dat is gegaan. Dat is iets dat je aan hun zou moeten vragen. Maar heb jij dat nooit aan hem gevraagd? Nee, ik... Wat heb je dan gezegd? Nee, dat heb ik nooit aan hem gevraagd. Ik bedoel, ja, we zijn zoveel verhoord door de politie. En we hebben in het begin ook zoveel verklaringen afgelegd. En ik heb ook al alles verteld dat er is te vertellen. Dus ik vind ook, ja, waarom moet ik 20 keer aan de politie dezelfde verklaring afleggen? Ik vind dat het enige dat ze proberen is daar een verschilletje in te vinden. Nou ja, wat we nu doen, Joran, is het citeren van een verslag van de rechtercommissaris die dat gebruikt heeft op Aruba. Zo heeft Deepak Kapu gezegd dat haar dood niet goed was. Zo heeft Satis, die andere vriend of broer, wat is het precies? Ja, Kapu gezegd te denken dat verdachte, jij, haar misschien heeft doodgeslagen. Jij zelf zou hebben gesproken over het begraven van Nathalie Holloway. Dat zijn natuurlijk nogal wat gegevens waardoor je denkt, er is hier wel wat aan de hand. Ja, het was 3 jaar geleden. Wij zijn in het begin door de politie echt ja, ook hard aangepakt. En ook ja, bijna dingen gemaakt zeggen die ik ook niet wou zeggen. En ja, ik had echt het gevoel dat ze wouden we gewoon laten hangen. Ze wouden gewoon dat ik dingen zei die niet zo waren. Maar heb jij dan gezegd, heb jij zelf gesproken over het begraven van Nathalie Holloway? Nee, daar heb ik nooit met de politie over gesproken. Mag ik daar even op ingaan? Toen Joran de eerste keer gearresteerd werd, toen had ik alleen toegang tot hem. Omdat hij minderjarig was en men wilde Paul vanwege zijn functie bij hem weghouden. Ik heb Joran dus in het begin... kort hoor, het was steeds maar 15, 20 minuten gesproken. Nou ben ik zijn moeder. Ik hou vreselijk veel van hem. En ik ben er echt van overtuigd dat hij een meisje niks aan zou doen. die eerste emoties, die zijn voor mij heel belangrijk om die ook bij hem te zien. Want ik heb wel even aan hem getwijfeld. Ik heb gedacht, potverdorie, zou er een ongeluk gebeurd zijn? Zou er iets gebeurd zijn? Wil hij het niet vertellen? Hij staat vlak voor zijn eindexamen. Hij weet dat hij een eindexamenfeest krijgt. Hij heeft een vriendinnetje, dus hij heeft gecheat op dat vriendinnetje. Engels, gecheat. Bedrogen. hij weet dat zijn vader razend op hem zal zijn. Et cetera, et cetera. Dus ik heb heel direct met hem toen gesproken. En een van de confrontaties dat ik daar kwam... En dat ik dus door een Arubaanse regisseur meegenomen werd. En Joran was vreselijk overstuur. Die is dus van tevoren uren maar uren belaagd. En er zijn hem dus dingen in de mond gelegd die hij nooit heeft gezegd. Die zijn opgetekend, die heeft hij ook nooit getekend. Maar mevrouw van der Sloot... Maar die lieten ze mij zien dus, ja. Hè? Dit heeft hij gezegd. Het zijn niet misschien de meest fijnzinnige momenten in dit gesprek... maar Joran, jij liep toch ook bij een psychiater omdat je zo leugenachtig was? Nee, dat was niet de reden waarom ik naar een op psychiater was geweest. Ik ben 2 keer bij een kinder op psychiater geweest. Dat was omdat we met de familie zelf wat probleempjes hadden, maar... Maar ik kan dat ook uitleggen, hoor. Ja? Hoort u het uit eigen mond. Paul zat in Nederland voor de rechtersopleiding. En ik stond daar alleen voor met 3 kinderen. En Joran was als heel veel 17-jarige... Ik werk zelf met pubers. Was hij niet de makkelijkste. En we hadden nog een... Ik had zelf wat problemen met hem. Dat hij veel te laat thuis kwam. Ik ben, denk ik, vrij streng.
misschien soms wel een beetje te streng geweest. En op een gegeven moment zei ik van, na overleg met een vriendin van mij, van nou, misschien is het goed als we een aantal gesprekken doen met een jeugdpsychiater. Want ik wil gewoon dat hij een doel heeft in zijn leven, dat hij goed nadenkt wat hij met zijn leven wil. En ik vind dat uitgaan, dat vind ik dus helemaal gewoon helemaal niks. En toen begon hij net met het spelen van poker in het casino. Nou, ik wil mijn zoon niet in het casino hebben. Dus ik heb contact opgenomen met een jeugdpsychiater. Hij was nog net geen 18, hij was 17 toen. Dus hij is inderdaad twee keer geweest en wij hebben een eindgesprek gehad. Dat was het. Dus het was echt niet alleen om het liegen. Even terug. En wat ik toch opvallend vind is dat ik nu hoor dat ze dus geen enkel vertrouwen hebben in de rechterlijke macht, justitie op Aruba. Terwijl het natuurlijk nog helemaal niet zo lang geleden is dat meneer Van der Sloot zijn uiterste best deed om daar werkzaam te zijn. Als rechter. Als rechter. Vind ik dan toch opvallend dat er ineens zo verbazingwekkend weinig vertrouwen is. Nou ja, kijk, meneer De Vries, die kan niet zo goed luisteren. Als die goed geluisterd had, dan had hij gehoord dat Joran zei dat hij geen vertrouwen meer had in het Openbaar Ministerie. Dat heeft Joran gezegd. Joran heeft het niet gesproken over de rechterlijke macht. Als je juist ziet wat er nu is gebeurd, is het juist ook gelukkig dat we een rechterlijke macht hebben. Want we zitten weer hier. Dus het is tenslotte door die rechterlijke macht goed afgelopen. De rechter heeft gezegd, de zaak moet geseponeerd, er is te weinig bewijs, Joran komt vrij. Maar even terug naar die vervolging, want voordat hij vrij kwam, Joran zei net, ze wilde mij erin luisteren, daar kwam het eigenlijk op neer. Nou, het was meer in het begin, de eerste keer toen ik gearresteerd was. Toen waren ze best broed met ons. Ze plakten allemaal foto's van het meisje op de muur. En ja, ze zeiden ook tegen mij, die twee broers zeggen dit. Ja, ze hebben ons echt uitgespeeld tegen elkaar. Dat we dingen over elkaar zeiden die, ja, die ook niet allemaal waar waren. Maar jullie hadden toch allemaal hetzelfde verhaal ingestudeerd? Ja, dat hebben we toen besproken van tevoren. Ja. Dat jullie haar hadden weggebracht naar een hotel en dat ze zo wankel was dat ze zich nog aan een pilaar moest vastgrijpen. En dat ik geloof dat jullie alle drie zelfs tot aan de pilaar hetzelfde verhaal hebben verteld. Ja, iedereen had toen zijn eigen dingen daaraan voor het enige dat maar waarom toen heb je dat gedaan? Is, waarom heb je met elkaar afgesproken, laten we allemaal een verhaal fantaseren, namelijk deze? Ja, waarom dat verhaal? Ik was gewoon geschrokken op dat moment dat die ouders stonden in één keer voor ons huis. En ja, ik wist ook niet wat ik moest doen. Dus... Maar dan ga je met elkaar zeggen, laten we één ding afspreken. We gaan alle drie hetzelfde verhaal vertellen en dat verhaal gaan we nu verzinnen. Kan je toch gewoon de waarheid vertellen als er niks gebeurd is? Hoef je toch niet te liegen? Ik vond het niet. Ik vind de waarheid ook niet al te goed klinken als ik zeg dat ik een meisje op het strand heb achtergelaten. Dus je vindt een leugen beter klinken dan de waarheid? Nou, ik wist niet hoe serieus dat toen was. Ik wist niet dat er echt een probleem was. Nee, daarom is het juist zo gek dat je liegt. Maar als Peter, je niet weet dat er iets ernstigs aan de hand was, dat er iets mis was, dan is er helemaal geen reden om te liegen. Peter, dat is juist het gekke waarom je liegt. Peter, jij bent vader van een puber, dat is misschien een beetje flauw, maar je hebt ook een jonge dochter. Je kunt je toch ook van jezelf voorstellen dat op het moment dat jij iets doet, van je denkt, oh god, dan heb ik dat meisje achtergelaten op het strand. Nou, laat ik maar zeggen dat ik het keurig heb weggebracht. Zo'n leugen kan je toch wel voorstellen? Nee, dat kan ik me niet voorstellen, Jeroen. Want je moet toch een beetje de psychologie daarachter zien, denk ik. Op het moment dat hij niet weet wat er met dat meisje is gebeurd. En zij misschien, nadat ze de roes heeft uitgeslapen, gewoon weer tevoorschijn komt. Dan valt hij pas echt door de mand als blijkt dat hij er helemaal niet heeft weggebracht. En zij gewoon op eigen kracht of hoe dan ook thuis is gekomen. Het feit dat hij desondanks die leugen vertelt van ik heb haar weggebracht, zou je ook zo kunnen zien van hij wist dat hij niet ontmaskerd kon worden, dat hij veilig dat verhaal kon vertellen, omdat hij al wist dat Natalie niet meer thuis zou komen. Benader je het nu niet iets te rationeel? Je hebt het over een 17-jarige jongen die geconfronteerd wordt met ouders van een meisje dat verdwenen is, misschien wel denkt dat ze vermoord is, hem aankijken daarop. Dan ga je toch in paniek niet meteen zeggen, ja, ik heb haar achtergelaten en misschien zijn er wel de verschrikkelijkste dingen. Ik denk dat altijd de beste optie is de waarheid gewoon te vertellen. Zeker op het moment dat je voor jezelf weet. Van een verslaggever weet je toch dat er heel wat uitzonderingen zijn op deze regel. Ja, en die hebben meestal een reden. Nou, niet altijd toch. Maar op het moment dat er niets gebeurd is en je hebt zelf nergens de hand in gehad en dat meisje wilde zelf daar blijven of op eigen kracht naar huis, dan zeg je dat toch gewoon. Het feit dat je dat niet doet en daar met z'n drieën
op geraffineerde wijze een leugen over instudeert. Nou, dat vind ik verdacht. Ik vind het zelf natuurlijk ook heel erg dat ik heb gelogen. Dat is wat ik het meeste spijt van heb van alles. Als ik gewoon gelijk naar voren was gekomen met de waarheid, dan was het denk ik ook wel heel anders gelopen. En ik denk ook dat dat er een van de redenen is waarom meneer De Vries zo denkt. Maar als je gewoon naar de feiten in deze zaak kijkt, dan met de tijdperiode met ik wel het meisje ben geweest en daarna thuis ben geweest op mijn computer en de volgende dag naar school ben geweest en al mijn dingen heb gemaakt, wat probeer je dan te zeggen dat ik dan heb gedaan? Nou, als je het dan toch over de feiten wil hebben, vertel mij eens, hoe ben jij thuisgekomen die nacht? Ik ben thuisgebracht door Satish, de broer van Deepak. Ja, die ontkent dat. Die zegt, ik heb hem helemaal niet thuisgebracht. En eerst heb je gezegd dat je door Deepak bent thuisgebracht, niet door Satish. Ja, ook dat zijn al dingen die niet kloppen. Ik weet niet of jij bent... Waarom zouden zij daarover liegen? Ja, geef een gelegenheid tot antwoorden, zou ik zeggen. Jij bent denk ik nog nooit verhoord door de politie in een moordzaak. Talloze malen. Of voor een moordzaak? Nee, niet omdat ik daar verdacht in was. De manier waar je op verhoord bent is niet prettig. Het enige waar je aan denkt is om naar huis te gaan. Dus er zijn ook gewoon dingen die je zegt die... Ja, als je wordt beloofd dat je naar huis gaat, of als je denkt dat dat misschien kan helpen dat je sneller thuis komt, zijn dat ook dingen die je zegt. Ja, maar goed, ben je nooit thuis gekomen. Bij uitstek weet jij dat er mensen een moord toegeven die ze niet hebben gepleegd. Wat heeft dat hiermee te maken? Nou, dat je dus blijkbaar de waarheid kan verdoezelen. Ja, nou, maar hoe ben je nou thuis gekomen? Dat heb ik je toch net verteld. Ja, nou, die twee broers die zeggen dat dat niet zo is. En uit de e-mail, uit de sms... contacten die er zijn geweest en de chatcontacten die er zijn geweest, komt dat ook eigenlijk zonneklaar naar voren dat zij jou niet thuis hebben gebracht? Dat trek jij daar nu vanuit, maar dat is helemaal niet zo. Ik denk juist dat wel laat zien. Even terug naar je vader, als je het goed vindt. U was rechter in opleiding, geloof ik, hè? En u bent nu advocaat. Ja. En u hebt een zoon en die zoon wordt verhoord. En die zoon vertelt een verhaal waarvan u later achterkomt. Heb jij het zelf je vader verteld of hoe bent u erachter gekomen dat dat een leugen was? Namelijk over het hotel afgezet en... Van de politie heeft hij dat eigenlijk te horen gekregen. Wat dacht u toen? Nou ja, we waren gewoon heel erg boos. Dus toen we begrepen dat Joran niet de waarheid vertelde, dat waren Anita en ik waren gewoon heel erg boos op Joran. Er is een meisje weg en uw zoon is verdachte en heeft ook nog eens gelogen. Ja, ja, dat was voor ons was dat onbegrijpelijk. Dat en ook niet alleen dat hij gelogen, maar ook dat hij dat vrij lang heeft volgehouden. Dat was onbegrijpelijk voor ons. We waren daar heel erg boos over op dat moment. Heeft u toen ook tegen hem gezegd, zolang er geen lijk is, is er geen zaak? Nee, dat heb ik nooit gezegd. Dat is een term die we nu laat vallen. Nou ja, komt ook in het boek naar voren. Hè? Maar die term is gebruikt op een gegeven moment door de toenmalige officier van justitie. Nadat ik een interview had gehad met Twan Huis, waar eigenlijk de boodschap was van, kijk, wij zijn niet het slachtoffer. Laat ons in hemelsnaam concentreren op dat meisje. Weer dat meisje terug te vinden. En toen is de dag daarna, heeft de officier van justitie heeft die boodschap niet opgepikt. Die heeft gezegd van, nou ja, die vader, die doet zich nu wel zo voor als de bezorgde vader. Maar hij heeft de jongens geïnstrueerd, geen lijk, geen zaak. En dat is de reden waarom ze zo aan het verklaren zijn. Dat was het enige wat ik, en dat is natuurlijk ook de kern, van het begin af aan gezegd heb. Er is hier sprake van een vermissing. Er is hier geen sprake van een misdrijf. En dat is ook in mijn ogen de grote fout die het Openbaar Ministerie heeft gemaakt van het begin af aan. Ze zijn gaan praten over moord, doodslag, kidnapping, verkrachting. Terwijl daar geen enkele aanwijzing voor was. En daardoor kwam alles in een bepaald licht te staan. En dat is, ja, nu 2,5 jaar daarna is het rechtgetrokken. Maar dat is wel heel jammer geweest. U heeft optimist zijn om te denken dat dit meisje nog leeft. Daar komen we straks op. Even terug. U werkte daar ook als plaatsvervangend rechter. Ja. Stel, het is een puur hypothetische vraag. Stel, Joran had tegen u gezegd, de vertrouwenspersoon in uitstek in het gezin misschien wel, moet je horen, pap, ik heb iets verschrikkelijks gedaan. Mm-hmm. Wat zou u dan gedaan hebben? Ik zou samen met hem naar de officier van justitie zijn gegaan. Heeft u dat scenario besproken met elkaar? Hoe bedoelt u? Nou, onderling, als ouders, ja.
En was u het daarmee eens? Was ik het helemaal mee eens. Dan zou u uw eigen zoon hebben aangegeven? Ja. En ik kan het ook wel bevestigen. Dat Hoe is die bedoeld dat ze daarmee gedreigd zouden? Ja, nee, dat hadden ze wel gedaan, ja. Daar is geen enkele twijfel over mogelijk geweest. Ik heb me er overigens over verbaasd. Want dat, zoals u, dat nogal wat mensen denken dat je dat voor je kind zou kunnen doen. Dat je dat zou kunnen verbergen. Nou, die voorbeelden zijn nog genoeg. Maar bij mij zou dat volkomen vreemd zijn geweest. Zou geen enkele twijfel over mogelijk zijn geweest. Heeft u wel getwijfeld? Is er een moment geweest dat u dacht, misschien heeft hij het wel gedaan? Of misschien is er een ongeluk gebeurd en ach ja. Nee, ik heb eigenlijk geen moment getwijfeld. Ik heb altijd gezien hoe dat Joram met meisjes omging. Hij zou dat niet kunnen. Daar ben ik van overtuigd. Hij zou, als er iets gebeurd zou zijn met dat meisje, dan zou hij daar naar gehandeld hebben. Ja, even over Joram en de meisjes. Hij is daar vrij openhartig over, ook in het boek. Het ging hem heel makkelijk, of misschien gaat hem heel makkelijk af om meisjes te versieren, zoals we dat in Nederland noemen. Zo makkelijk dat je af moet vragen of je ze nog wel met diezelfde waardigheid en respect behandeld die je zou hebben als je het heel moeilijk was om iemand te krijgen en dat je dan heel blij bent dat lukt. Ook over Nathalie zelf schrijf je niet met heel erg veel respect. Nee, ik heb heel veel respect naar meisjes toe. Ik heb nog nooit in mijn leven een meisje geduwd of iets tegen een meisje aangedaan. Nee, maar zoals er ook wordt over gesproken van die bitch dit en beetje, ja, je kende haar nauwelijks, maar dan toch maar op dat strand een beetje aan elkaar gaan zitten klooien. En dan toch laten liggen. Het is allemaal niet dat je zegt, goh, we hebben de vrouw wel erg hoog zitten. Nee, maar het is zo eenmaal gegaan dat ik was in het casino en ik ben door haar en haar vriendinnen uitgenodigd om uit te gaan. Dat is toen gebeurd. En toen, ja, na een van het ander, zij wou ook met ons mee. Zij was ook wel degene die mij roept om met haar te komen dansen. Niet dat ik het helemaal niet wou. Maar... Nee, het gaat mij om dit, Joram. Je vader zegt, zoals wij hem kennen... hij doet niet iets met meisjes wat verkeerd is. Er staat natuurlijk tegenover dat je hebt haar achtergelaten. Je hebt je eigen vriendin daar bedrogen omdat je ook al met haar en geloof nog met de andere vriendin bezig was. Dat getuigt niet van een doorslaggevend respect voor de vrouwen in kwestie. Nee, ik kan daar. Daar heb je dan misschien wel gelijk in, ja. Daar heb je een goed punt. Dus dan ga ik terug naar je vader en zeg ik, misschien overdrijft u toch de charme waarmee Joram die vrouw benadert. Wist u dat? Ik heb altijd gezien dat Joram meisjes met respect behandelde. En we hebben daar ook over gesproken. En dus voor mij is het onvoorstelbaar dat hij een meisje waar iets aan de hand was, dat hij dat achter zou laten. Ja, hij heeft dus twee keer over een wat langere relatie gehad. Dat meisje kwam bij ons thuis. We kenden de ouders, we kenden het meisje. Daar heeft hij overigens nog steeds contact mee met dat meisje. Wij ook. Ze noemt mij nog steeds mam. Daar heeft hij toen 9 maanden verkering mee gehad. Dat was 16. Het meisje heeft hem ook ongelooflijk verdedigd. Daarna zijn er kortstondige vriendinnetjes geweest. Ik denk nogmaals, ik zit tussen de pubers, 16, 17, 18 jaar, dat heel normaal is voor een 17-jarige jongen. Nou stond de telefoon bij ons vrij rood altijd. Van, is Joram thuis? Kan ik Joram spreken? Op een gegeven moment had hij natuurlijk zijn eigen telefoon. Dan hielden we dat niet meer zo in de gaten. Maar ik heb nooit iets gezien van, ook bij ons op school. Want er waren natuurlijk ook, hij zat bij mij op school. Dus ik zag hem regelmatig over het terrein lopen. Ook maar iets vervelends of naars. Dus dat hij er misschien een beetje makkelijk mee... Heeft u ooit gedacht, misschien is er wel een ongeluk gebeurd? Nog even los dat, van de dat heb ik even in het begin gedacht. Want ik dacht van, nou, Joram een meisje op het strand achterlaten, dat kan toch niet? Wij zeggen altijd van, loop even met een meisje mee als je uitgaat naar de deur. Want zo'n opvoeding heeft hij niet gehad. Dus ik was wel echt razend op hem, bij allebei. Dus ik dacht wel even van, zou er nou iets gebeurd zijn? Met drank en drugs, maar ik heb niet. Misschien, nou drugs, nee, maar drank. Die twijfel was er even. En ik was overigens in Nederland, de verjaardag van mijn oma, die werd 90. Was ik een paar dagen even naar Nederland gegaan. En Paul belde mij op van, joh, oh, vervelend. Er is een meisje vermist en Joram schijnt de laatste geweest te zijn die met haar gezien is, uitgegaan is.
Ik stond overigens wel op punt om terug te gaan naar Nederland. Mm-hmm. Hoor. Ik ben dus niet eerder terug. Maar ik had natuurlijk toch wel zoiets van... Jeetje, nee toch, wat nu weer? Maar we hadden allebei in het begin zoiets van... Oh, die komt wel weer opdagen. Het meisje is vast weggelopen. Nadat Joran iets verteld had over de conversatie met het meisje... had ik helemaal zoiets van... Nou, die komt wel weer tevoorschijn. Maar na 3 dagen werd het natuurlijk toch wel heel pijnlijk. Goed, we gaan dat volgens de regels hebben we ook met Peter R. de Vries afgesproken. Het straks hebben over zijn benadering en uw reactie daarop. We gaan kijken even terug naar het nieuws van vandaag intussen in de Zapp-service. Former Olympic sprinter Marion Jones has been sentenced to 6 months in jail. This after admitting taking steroids in a doping scandal that cost the American her Olympic medals. Ed Nijpels probeert het uit. Het is een beetje koolrabi-achtig, een beetje, nou ja, het is heel iets aparts. Een docent uit Grote Broek is betrapt toen hij op school over seks zat te chatten met een meisje dat nog maar 12 jaar oud is. De leraar van het Martinus College had niet in de gaten dat de computer was aangesloten op een beamer. En zo werden de schunnige teksten levensgroot op een muur geprojecteerd. De hele klas heeft meegekeken. During this trip, Mr. Bush made some of the strongest statements to date on the need for a peace deal between the Israelis and the Palestinians. He called for an end to the Israeli occupation, which began in 1967. And he said he believed a peace deal could be signed by the end of this year. Fremde kartoffel verkaufen wir nicht, sondern nur unsere eigenen. Also wir produzieren. Eigen kartoffel. Ja, en die verkaufen wir auch. Nieuw-Zeeland rouwt om de dood van een beroemde landgenoot, Sir Edmund Hillary. I really had a marvelous life. I've had 2 wonderful wives. You can't do better than that. Heb je van je eigen kat de nek gebroken? Ja, maar het is een hele mooie tas geworden. Goed, Peter R. de Vries, zoals al eerder aangekondigd. Je hebt een documentaire gemaakt, documentaires 2 of misschien 3 keer vertoond. En alle 3 keren kreeg hij veel belangstelling. Er hebben veel mensen naar gekeken. Het geeft aan dat het een zaak is die in Nederland zeer goed gevolgd wordt door iedereen. En dat veel mensen erin geïnteresseerd zijn. Wat is er volgens jou gebeurd? Dat zou speculeren zijn. Ik maar ben je er niet bij geweest. Je hebt een aantal aannames in je... Het zou dit kunnen zijn, kijk, ik hoor de ouders zijn. Nu net een beetje zeggen zo van... We zien Joran daar niet voor aan. Die doet dat niet. Die gaat keurig met meisjes om. Maar er zijn natuurlijk vele andere scenario's mogelijk. Ik zeg niet dat hij willens en wetens iets met Natalie heeft gedaan... waardoor het slecht met haar is afgelopen. Er is ook een scenario mogelijk waarbij er tegen zijn wil... iets is gebeurd waar zij had gedronken. Het was een teer meisje, waardoor ze onwel is geraakt. En hij vervolgens in paniek is geraakt. En in plaats van de politie of zijn vader te bellen... misschien iets anders heeft gedaan. Maar goed, dat is speculeren. Maar er zijn tal van scenario's mogelijk... waarbij het in eerste instantie niet uit kwade trouw is begonnen. Maar wat is dan voor jou het gevoel dat je denkt... ik moet dit blijven onderzoeken? Want je kunt ook zeggen, nou ja, ach, de jongen is nu zo vaak vrijgesproken... of in ieder geval, ze hebben nog steeds niks bewezen. Nou, laat ik nu vrijgesproken. Nee, daarom herneem ik me al. Ik laat dit nu rusten. Of ik ga uitzoeken wat er eventueel werkelijk gebeurd is... door ook met andere mensen te praten. Nou ja, jullie nodigen mij nu weer uit om erover te praten. En ja. Dus in die zin blijf je ermee geconfronteerd. Maar wat is het wat jou triggert dat je denkt... Nou, wat mij triggert is natuurlijk dat Joran op een aantal punten... gewoon keihard heeft gelogen, terwijl... het nut daarvan in mijn ogen ontbreekt. En hij heeft daar geen heldere verklaring over afgelegd. En het feit dat hij ook nu, toen hij weer voor de afgelopen keer gearresteerd is geweest... gewoon al die tijd geen enkele vraag heeft willen beantwoorden... dat vind ik heel merkwaardig. Ik vraag me ook af of dat nou iets is waar zijn vader achter staat. Hè? Als man die zelf rechter heeft willen worden... dat je dan dat je zoon in zo'n cruciale zaak... waarbij een meisje is verdwenen, waarbij de moeder van dat meisje radeloos is over het lot van haar dochter... dat je dan je kiezen op elkaar houdt... terwijl het onderzoek erop gericht is om daar duidelijkheid in te brengen. En op een aantal punten heeft hij gelogen. En die leugens die staan nog steeds. Meneer Van der Sloot? Ik sta daar helemaal achter. Ik denk dat Joran op dit moment niets anders kon doen. Ik heb hem dat ook geadviseerd om niet te praten... omdat hij alles al gezegd had. Kijk,
U moet zich dat hij alles al heeft gezegd. Er zijn gewoon nog vragen. Ja, ik moet zich zo'n verhoor voorstellen. Ik heb me er ook over verbaasd, moet ik zeggen. Zo'n rechercheur, die heeft eigenlijk zijn analyse al klaar. Dus die heeft zijn analyse al klaar en dan gaat hij... bevestiging zoeken. Dan gaat hij bevestiging zoeken. Hij gaat vragen stellen en als je dan een antwoord geeft wat niet precies daarin klopt, dan komt er weer een andere vraag en dan wordt er weer niet precies, wat wordt er, keihard gelogen. Wordt er weer, dat is wat anders dan niet precies, hoor. Wordt er weer dus weer teruggegrepen op een eerdere verklaring op dat moment, terwijl er was niets mee te winnen voor niemand als Joran zou gaan praten. Maar meneer dat Van Sloot, wat Peter de Vries nu zegt is van uw zoon heeft een aantal keren gelogen. Doordat hij een aantal keren heeft gelogen, is het niet onlogisch dat de ondervrager door blijft gaan om te zoeken naar die waarheid. Want dat is toch een van de taken die het Openbaar Ministerie moet doen, waarheidsvinding. Ja. Ja. En u zegt als rechter in opleiding eerst, en nu als advocaat kan ik het wel begrijpen, maar als rechter in opleiding, hou je mond. Ja, en ik heb dat ook uitgelegd. Hij had alles al verteld. Ja, maar dat is toch niet aan u om uit te maken of hij alles van verteld. U gelooft 100% in uw zoon. Namelijk dat hij niet betrokken is bij de verdwijnen van Nathalie Oliver. Wat heeft hij dan te verliezen? Ja, dit zou alleen maar weer verwarring kunnen geven. Kijk, u moet zien, Joran heeft het zelf ook uitgelegd. Hij gaat toch niet zeggen, ik heb het gedaan als hij het niet heeft gedaan? Nee, maar hij moet wel ook bijvoorbeeld voorstellen. Ze hebben me nu, dat ze me hier weer die 16 dagen hebben gebracht, ben ik 16 dagen isolatie geweest. Ik heb niemand mogen zien, ik heb niks mogen doen, geen boek mogen lezen, geen contact met iemand anders mogen hebben. En het is voor mij vooral heel erg frustrerend. Want je bent er zelf machteloos tegen. Je kan er niks aan doen. Het liefst zou ik zeggen, ja, laat me met rust. Ik loop er van weg. Hoe kan het dan dat jij al wist dat die twee broers vrij waren? Ja, het is een kleine gevangenis. Ik bedoel, er waren de vrouwenafdeling, die lucht net buiten waar ik zat. En die praten dan af en toe met mij en die vertelden mij... Zul je altijd zien dat dan net de vrouwenafdeling werd? Nee, maar die vertelden mij dus dagelijks wat er in de krant stond. Maar hij zegt dus... Ik praat niet, en dat beaamt zijn vader ook niet meer, want alles is al gezegd. Nou ja, dat is natuurlijk zeer de vraag. Er staan nog altijd een aantal dingen open waar geen opheldering over is gekomen. Onder meer de vraag van hoe ben je thuisgekomen die nacht. Daarvan zegt hij dus ja, maar mijn ervaring is, ik maak natuurlijk vaker mee in dit soort zaken, dat mensen geen verklaring meer willen afleggen. En dat is niet zozeer omdat ze niet zoveel vertrouwen hebben in justitie, maar wordt vaker ingegeven door de vrees dat ze zich hun eigen leugens niet meer goed kunnen herinneren. En dan is het veiliger om je mond te houden. Maar, meneer De Vries, ik hoop dat er ooit echt naar voren komt wat er in deze zaak is gebeurd. En dat u uw excuses komt aanbieden. Dat hoop ik echt. En ik wil nog wat vertellen. Ik ben dus door de KLPD 4 uur ondervraagd. Ik heb ook mijn mond gehouden. De vragen waren niet gericht op waarheidsvinding. Ze waren gericht op Barbertje moet hangen, Jorannetje moet hangen. De vragen waren zo suggestief gesteld, hè, een heel verhaal. En wat vindt u ervan? Dat de rechter heeft herhaaldelijk ingegrepen van... waar bent u mee bezig? Mevrouw van der Sloot is hier geen verdachte. Ik wil best praten. Ik heb van het begin af aan willen praten. Van het begin af aan bij de Arubaanse rechercheurs is er op zodanige manier gevraagd dat het alleen maar gericht was om zo snel mogelijk de drie jongens, of één van de drie jongens, of twee van de drie jongens, te laten hangen. Dan moet ik u toch vertellen dat het vrij lang geduurd heeft eer justitie eigenlijk uw zoon heeft gearresteerd. Daar is behoorlijk wat tijd overheen gegaan. En laten we ook toch niet uit het oog verliezen dat hij degene is geweest die met klinkklare leugens is begonnen. Dan is het natuurlijk niet zo gek dat justitie zegt van, jongen, jij bent de laatste die haar heeft gezien. Je timmert een verhaal in elkaar wat van A tot Z is gelogen. Wij vinden jou verdacht. De eerste twee weken dus, om de dag 20 minuten gezien. Ik heb zelfs verslagen gezien van vragen die hem gesteld zijn. Als Joran meegenomen werd naar de plek waar hij Nathalie had achtergelaten en hij wees een centimeter ernaast, was alweer een nieuwe verklaring. Werd een nieuwe verklaring opgemaakt. Ja? Dat is inherent aan moord. Als hij in plaats van dat dit zei, bij wijze van spreken, was het alweer een nieuwe verklaring.
Joran heeft maar laten we ook vaststellen, mevrouw, u heeft het nou over een centimeter ernaast. Maar hij heeft wel een kilometer ernaast gezeten met zijn leugens. Dat is geen centimeter geweest. Het was gewoon helemaal uit de duim gezogen. Maar Peter, als we nu twee dingen doen. Er is geen enkele discussie hier aan tafel over het feit dat je gelogen hebt. Dat je een aantal keren gelogen hebt, dat heb je zelf ook gezegd. Ja. Je hebt zelf ook gezegd, dat is stom. Als ik dat niet had gedaan, was deze hele kwestie niet geweest. En had je hier misschien niet aan tafel gezeten. Anderzijds kennen wij toch ook in Nederland een aantal voorbeelden van een openbaar ministerie die vanuit een tunnelvisie probeert een kwestie op te lossen. Omdat ze denken dat de verdachte moet het zijn. En in dit geval waren er misschien een aantal andere zaken, die komen in het boek ook voor, waarvan u zegt, als ze niet alleen het licht op Joran hadden gericht, dan zouden er ook wat andere dingen onderzocht kunnen zijn. Zijn die nu inmiddels gebeurd, volgens u? Nee. Het is zelfs nog sterker. Nu Joran, dat er een beslissing is, niet verdere vervolging. Dus Joran is geen verdachte meer. Daarna heeft het Openbaar Ministerie nog een persconferentie gegeven. Wat er eigenlijk op neerkwam van ja, hij blijft toch wel, goed, we kunnen hem niet meer vervolgen. Maar hij blijft toch wel onze voornaamste persoon waar we in geïnteresseerd zijn. Nadat er 2,5 jaar alle mogelijke dwangmiddelen zijn toegepast. Voor mij is dat onbegrijpelijk. Ik denk dat op dat moment, na 2,5 jaar iemand zo volgen, dat je dan als Openbaar Ministerie moet zeggen van nou, nu neem ik niet alleen die beslissing van geen verder vervolgen, maar dan zeg ik ook, het moet wel dat deze jongen onschuldig is. Ja, als die zo graag gehad dat ze dat hadden gezegd. Als u die theorieën erop nahoudt, ben ik blij dat u geen rechter bent geworden. Zeg. Nou ja, als je 2,5 jaar onderzoek hebt gedaan. Nou, dan kan je niet zeggen dat. En onze huis. En 10 miljoen dollar is er uitgegeven aan het onderzoek ook nog. Van alles hebben ze gedaan. Er zijn zoektochten geweest, ze hebben mensen aan het eiland afgegeven. Vliegtuigen zijn er langs. Wat zou er onderzocht moeten worden volgens u bijvoorbeeld, wat niet onderzocht is? Nou, wat eigenlijk heel merkwaardig is, er is nog steeds eigenlijk geen duidelijk profiel van het meisje. Wat voor een meisje was dat? Wat voor contact had het meisje? Ik heb nergens gezien dat bijvoorbeeld iets heel simpels, de computer van het meisje, is onderzocht. Ik heb nergens gezien dat de familie van dat meisje is onderzocht. Dat de vrienden en vriendinnen zijn onderzocht. Dus waar je eigenlijk het onderzoek mee moet beginnen, de mensen het dichtst om het meisje heen, dat is eigenlijk, ondanks 10 miljoen dollar met degene die het laatst heeft gezien. Is dat niet gebeurd? Daar maakt Peter Erdevries een opmerking die ik ook net had willen plaatsen. Je begint natuurlijk met degene die zij het laatst heeft gezien. Maar en uw suggestie, wat zou die kunnen betekenen? Als je in haar omgeving was begonnen, wat had je kunnen vinden, mogelijkerwijs, dat op dat strand was gebeurd? Nou, eigenlijk op het strand, we weten dus dat er mensen gezien zijn. We weten dat de telefoon, de elektronische swipecard van het hotel, binnen een tijdsbestek dat zij terug had kunnen lopen naar het hotel gebruikt is. 3 keer. We weten dat er security cards in de buurt waren. Dus dat zou erop kunnen duiden dat ze al terug is geweest naar het hotel? Dat zou erop kunnen duiden. Verder, de ouders... Nee, niet bekend. De telefoonkaart van de kamer. Van de kamer. Oh, om binnen te komen? Ja, de kamer is ook... Maar daar hadden dus meerdere mensen een toegangspas voor. Ja, Wie? De kamer was ook op de benedenste verdieping. Je kan zo van het strand binnenlopen op haar kamer. Ja. Er zijn diverse getuigenverklaringen. Niet één, er zijn er wel 6 of 7... er zijn zelfs mensen die gezegd hebben dat ze dus haar hebben zien lopen. Ja, er staat een opmerkelijke verklaring in van een cashier bij een pompstation. Die zegt, ik heb Nathalie Holleweer de dag nadat zij dan zogenaamd vermist was gezien met een andere man. En later kwam die man terug, maar zonder dat meisje. Is er geen goed onderzoek naar gedaan? Nou, nee. Er is nog sterker. Er is een video waarin mensen met stelligheid beweren, dus na het gebeuren, dat daar Nathalie op voorkomt. We hebben herhaaldelijk gevraagd om die video te mogen zien. Die hebben we nog steeds niet gezien. Het is een video van het Holiday Inn, hè? Van dus de hal van het Holiday Inn. De poster die je net ook zag van vermist. Hè? Of, er zijn verschillende versies geweest.
Beth Holloway kwam, want het was de eerste dag dat ik terug was op school, kwam zij dus met haar familie, kwam ze naar school toe, de moeder, met de stiefvader en een aantal vrienden. Dit is dus 48 uur later, hè? Maar ze was al heel snel op het eiland, wat tuurlijk, bedoel, had ik misschien ook gedaan. Ze kwam dus de school binnen, dit is de kidnapped poster die je daar ziet, maar er is dus een eerste, Little Hoodie, please call Big Hoodie. Waarbij je dus onmiddellijk zou denken van, het meisje is weggelopen. De tekst was zo nadrukkelijk aanwezig. En het eerste contact was ook dat zij de school dus binnenkwamen en in school posters ophingen met Kidnapped by Joran van der Sloot. Binnen een hele korte tijd, waarvan ik zoiets had van, ja, dat doe je toch niet? Wat is dit toch raar? Ja. En ik had zoiets van, en het blijf ik houden, hoor. Het gevoel van dat er dus meer, dat er een ander verhaal achter zit. Niet achter hem, maar aan de andere kant. Die ik zelf heel graag onderzocht zou dit willen is, zien. Dit is die moeder. Die was toen nog tamelijk fel. Ja. What I would like to say to Joran is, tell what you did with my daughter when you were finished raping her. Mm-hmm. What did you do with her? That's all we're asking. We want to know. Where is she? Hebben jullie contact met de vrouw? We hebben. Ons eerste contact was in feite. Dat was nog vrij in het begin. We hadden eigenlijk al verschillende keren aan de politie gevraagd of we contact konden hebben met de ouders van Nathalie. De politie vond dat niet zo'n goed idee. Maar op een gegeven moment stond zij bij ons voor de deur. En toen heb ik haar binnengelaten. En toen hebben we gesproken met elkaar. Dat was een heel indringend gesprek. Ik heb echt zo met open handen heb ik voor haar gezeten. Omdat wij enorm met de situatie begaan waren. Wij wilden haar laten zien van hoe we ons in konden denken, hoe verschrikkelijk dat moet zijn als op een gegeven moment je kind weg is. Heel moeilijk. Ja, dat is een heel moeilijk moment. Voorstellen. Maar is dat contact gebleven? Heel emotioneel. Nee, ze zou de volgende dag terugkomen. En toen kwam ze niet terug. Ze heeft wel toen nog een reporter van een nieuwsstation gestuurd. Maar ze ging zelf naar de politie toe. En ze ging vertellen hoe dat zij dat gesprek ervaren had met mij. Is nog met ons. Eén kwestie misschien waar we hopelijk nog even tijd voor hebben. Dat is toen aan het begin lieten we zien dat Peter contact met jou zocht. Toen had je iets in je hand, namelijk een foto. Ja. Laten we heel even kijken. Of heb je die foto bij je? Ja, die heb ik toevallig in mijn binnenzak. Ja. Had ik je straks toch moeten proberen. Ja. Maar, dat is deze foto. Ja. Dat is een foto. Kun je wat, jij bent geoefend, Peter. Jij weet hoe je dat moet doen. Op die foto is dus te zien, die is genomen in het huis van Nathalie. Ja. En ogenschijnlijk staat Joran daar met Nathalie op. En dat kan natuurlijk helemaal niet, want ze hebben elkaar daar nooit ontmoet. En dat is een foto die met medeweten, zo niet in opdracht van Joran, is gefotoshopt. Waarbij die indruk is gewekt, willens en wetens dus. En dan vraag je je toch wel een klein beetje af. Laat ik zeggen dat ik daar niet erg veel piëteit in vind. Als je dat doet, wetende dat dat meisje nog steeds spoorloos is, haar moeder radeloos is, jij zelf zegt dat je er niks mee te maken hebt en dat je dan dit soort Photoshop-grappen gaat uithalen. Hoe kom je aan die foto? Die is mij toegespeeld door iemand die daarmee te maken heeft gehad. Joran, jij kent die foto? Ik je schrijft er ook over in je boek. Wat is de gedachte van die foto? Ja, ik heb het zelf natuurlijk niet gedaan, maar het is een grap geweest eigenlijk. Ja, het is, nu dat je dat zo naar voren brengt, klinkt dat heel graag. Maar wat ik al eerder zei, de enige manier hierdoor soms te komen is om er grapjes over te maken. Want voor mij is het vaak belachelijk. Om grappen over het slachtoffer. Wie heeft hem gemaakt, de foto? De Photoshop gemaakt? Ja, dat doet er verder niet toe. Ik ga geen. Maar niet jij zelf? Nee, ik zelf niet. Dus die is naar jou toegestuurd? Ja. Via internet of zo? Ja, ik heb die van iemand gekregen die ik ken. En dat was is daar ook zelfs voor betaald om dat te doen. Door? Door. Dat mag hij zeggen. Door jou? Nee. Nou, staat in de mail die daarbij is verzonden. En die heb jij? Die heb ik. Oh. Ja. Maar die persoon zit hier niet aan tafel. We kunnen hem niet vragen of het waar is wat hij zegt. Van de andere kant, Peter. Mij kunt u wel op mijn woord geloven, mevrouw. Ja. Peter, als je psycholoog bent, of
psycholoog speelt. Iemand die dat meisje heeft vermoord, die gaat niet met zo'n foto in de weer. Nou, ik weet niet waar jij je psychologiestudie hebt gedaan, Paul, maar... Gewoon met gezond verstand. Ik bedoel, er zijn grenzen aan hoe je net zo'n slachtoffer van vermist. Dit zijn echt uitspraken die je op geen enkele manier kan waarmaken. Laat ik, het zijn dezelfde als jij zegt. Zeer stuitende voorbeelden van mensen die dingen hebben gedaan en die ook achteraf... geen enkele piëteit met slachtoffer tonen. We gaan naar een afronding van ons gesprek aan tafel. Wat zou u eigenlijk willen dat er nog zou gebeuren in deze kwestie? Ja, ik zou heel graag willen dat onderzoek doorging. En misschien kan Peter daarbij helpen. Misschien kunnen we straks nog even praten. Ik zou ook heel graag een onderzoek naar het onderzoek willen. Ik weet niet of we die hoop kunnen hebben, maar dat zou ik ook heel graag... Maar ik hoop... Kijk, zolang deze zaak niet is opgelost... blijft er op Joran een enorme druk rusten. Ja, op ons allemaal als gezin, omgeving, familie. De ouders van Natalie zelf. Ik denk dat het dat ook heel belangrijk is. Dat het voor hun... Natuurlijk, het moet voor iedereen duidelijk worden. Voor hun in eerste plaats, eerlijk gezegd. Maar dan kunnen we door. Zolang dat niet gebeurt... ja, blijf je met vragen. Blijf je met vingers die naar Joran wijzen. Ik kan alleen zeggen, ik weet 100% zeker dat hij het niet gedaan heeft. Denkt u dat ze dood is? Ik weet het niet. Ik heb heel lang gehad van ze leeft. En we hebben ook aanwijzingen toegespeeld gekregen... waarvan we die feiten moeten onderzocht worden... René Gielen in Curaçao is met een documentaire bezig. Veel mensen geïnterviewd weten, want ze heeft ons een beetje op de hoogte gehouden. Ik zou zo graag willen dat de andere kant van het verhaal ook onderzocht wordt. Denkt u dat ze dood is? Ik denk niet dat ze dood is. Ik acht de kans dat ze nog leeft heel goed aanwezig. Denk jij dat ze dood is? Ik heb mijn twijfels. Ik denk als iemand 3 jaar vermist is... Dat je dan wel een heel erg slechte persoon bent als je ziet wat er allemaal gaande is. Dat je dan zelf niet nog naar voren komt om te melden dat je leeft. En als ze wel zou leven, denk ik dat ze dan tegen haar wil... Wordt vastgehouden. Ergens wordt vastgehouden. Dat is het enige dat ik me kan voorstellen. Jij gaat studeren in Nederland. En je moeder zegt, je blijft nog met die zaak rondlopen. Voel je dat zelf ook zo? Ja, ik ben er zelf door in het dagelijks leven probeer ik er zo min mogelijk mee bezig te zijn. Maar ja, dat lukt. En ja, dat lukt ook wel vrij goed. Maar ja, het is iets dat je hebt het natuurlijk altijd bij je en er zijn ook dingen gebeurd. Ik heb uiteindelijk 116 dagen toch ook nog vastgezeten in Aruba. En ja, het zijn toch een heleboel dingen die je allemaal niet zo makkelijk vergeet. Het is allemaal niet leuk geweest. Waarvan ik zeg, dus een deel van die straf... terecht voor zijn leugens. Ja. Wel, best stelde het zeer op prijs dat u hier naartoe wilde komen. Hetzelfde geldt ook voor Peter R. de Vries. Heb jij nu, denk je, de zaak ook gehad? Of ga je er nog op door? Nee, de zaak is niet voorbij. Ik begrijp dat zij dat zullen willen. Maar zolang Natalie niet is gevonden, is de zaak voor mij niet gesloten. Ja, je hoort juist dat er nee, wordt gezegd, we willen juist dat het doorgaat. Nou, oké, maar de vraag wordt aan mij gesteld, is de zaak voorbij? Gaan jullie samenwerken? Natuurlijk ga ik door. Nou, ik hoor graag wat zij willen en eventueel te bieden hebben aan informatie op dat punt. En als er ooit wel duidelijkheid komt wat er is gebeurd en het blijkt dat u fout bent, biedt u ook uw excuses aan? Bent u daar ook man genoeg voor? Wat dacht jij? Denk het niet. Nee? Nou, dat is toch weer een mooi einde van zo'n... Mooi einde. Ja. Goed, laten we afspreken dat dan aan deze tafel gebeurt, mocht het zover komen. Dank. Sterkte, wij melden ons met liefde en plezier aanstaande maandag weer. Met iemand overigens die ook een woelige tijd op de Cariben heeft doorgemaakt. Hero Brinkman van de PVV. Hij komt geloof ik morgen terug en zit maandag bij ons aan tafel. En ook deze man. Quite an experience to live in fear, isn't it? That's what it is to be a slave. Blade Runner. En dan weet u natuurlijk dat het gaat om Rutger Hauer. Tot maandag. Ja. Tot maandag.